Goedendag dames en heren en welkom weer. Nou, je ziet hier een schermopname van mijn computer en je ziet dat ik hier zit op de site van het RDW. Ik heb mijn, hier vul je je contactgegevens in, ik heb mijn e-mailadres en 06-nummer even weggeblurd. Jullie zijn allemaal aardige mensen, maar ik hoef jullie niet de hele dag aan de telefoon of e-mails van jullie te krijgen. Wat doe je hier? Je vult dus je contactgegevens in en vervolgens kom je op deze, de voertuigidentificatie. Nou, daar voer je het chassisnummer in, of het slagnummer in. En dan vervolgens gaat hij je vragen van, wat is het? Is het een wagen? Is het een trekker? Is het voor landbouw? Ja, nee. Is het zelfbouw? Ja, nee. Wat is het merk? Wat is het type? Welke brandstof heb je? Hoe hard rijdt de trekker? En al dat soort grappen allemaal meer. En dan kom je vervolgens, wat je hier allemaal invult. Nou, ik ben bezig met de Fiat hier, dat is 1985. Dan vraagt hij. Nou, hij vraagt daar van alles. Dus dat vul je er allemaal in. En vervolgens kom je op het laatste scherm. En dat mag je betalen. En dat kost dan 18 euro. Nou, en dan koop je vervolgens, moet je nog een plaat kopen. En die kost ook 2 tientjes. Nou, dan zag je een paar gaatjes boren in die kentekenplaat. Die kentekenplaat is van de Fiat. En hier zit een heel handig ding onderaan. Zoals jullie allemaal weten, hebben we natuurlijk vroeger hadden we de afgeknotte rode driehoeken. Die had ik hier op staan. Die afgeknotte rode driehoek heb je nu niet meer nodig. Je hebt nou die kentekenplaat nodig. Hartstikke idee en we zijn legaal, dames en heren. Nou, dan denk je natuurlijk bij jezelf, hoe kom je nou aan zo'n makkelijk ding? Nou, dit heb ik gekregen van een kennis van mij en dat is Tom Kenkhuis. En Tom Kenkhuis die werkt bij GA, zodoende ken ik hem ook. En die kijkt natuurlijk ook naar mijn video's en die zegt van, hey, maar zou jij van mij een klein beetje reclame willen maken? Nou ja, ik ben normaal gesproken niet zo van de reclame. Maar goed, deze keer dan wel. Hij verkoopt allerlei handige dingen om die akelige kentekens. Hier heb ik nog een paar meer. Dit zijn even twee andere trekkers. En die is van een wagen. Allerlei dingetjes. Dus ik heb er niet genoeg hoor. Totaal moet je 10 hebben of zo. Dat RDW dat is niet makkelijk. Maar dat heb je allemaal gezien. Allerlei dingetjes om dat spul mee te monteren. En zijn website is landbouwkentekenmonteren.nl. Ik zal een link in de beschrijving hieronder zetten. En dan heb je van allerlei dingetjes. Onder andere heb je gewoon een losse plaat. Nou, hier een losse plaat. Waar heb je dan nog aan? Dat maakt hem wel stevig. Ja? Dat is een stukje steviger dan zo'n kentekenplaat. En wat je dan doen kunt, bijvoorbeeld, of zo'n bijspiel, zoals de Duitsers zeggen, dan kun je hier daarvan die, kun je daar bijvoorbeeld van deze dingetjes achter doen. En je hebt verschillende soorten en maten. Dik, dun en nog iets dunner. En dan monteer je dat dus achter op je wagen of achter op de trekker. En dan heb je een stukje van het metaal af waar je hem dus aan monteert. Daar kun je erachter altijd schoonmaken, valt er geen rommel tussen. En gaat het niet roesten. Wat verkoopt Tom nou nog meer? Ik heb allerlei grappige dingetjes gekregen. Onder andere kreeg ik dit. Dit is een kentekenplaatverlichting. Ik heb het is al een tijdje hier hoor. Tom, sorry, ik had al iets verder moeten doen, maar het kwam er nooit van. Kentekenplaatverlichting. Is nog niet verplicht. Maar, ik weet niet of het ooit verplicht wordt, maar het kan, dames en heren. En kijk, op deze plaat zit de voorbereiding al op voor die kentekenplaat. Die kabel gaat uiteraard daardoor. Daar de kentekenplaatverlichting aan. En huppatee, you are in business. Hier hebben we eenzelfde soort dingetje. Hier zit dan een plastic hoes op waar je hem zo inklikt. Ook met een waar je hem in dit ding kunt zetten.
Nou, altijd makkelijk. Altijd makkelijk natuurlijk. Nou, wat verkoopt hij nou nog meer? Wij hebben hier een pleister. En dit is ontzettend goed spul. Het is wel vergelijkbaar als je veehouder bent. Wel vergelijkbaar met dat verband waar je koeien de poort soms mee inzwart. Hartstikke goed spul. Ik heb voor mezelf nog niet nodig, wel voor een ander. Wat hebben we hier nog meer? Hier hebben wij verschillende soorten lijm. En die lijm die is zo krachtig. Misschien als jullie ooit naar de beurs zijn geweest in Hardenberg of in Gorkum. Daar stond altijd een man die verkocht lijm. En die doet dat geloof ik niet meer. Dit is voor die pijnloos verwijderbaar. Ja, dat is voor die pleister. Werkt heel goed. Marijn liep in stage en die sneed zich. En nou, dat spul wel gebruikt. Ging prima. Dit leek mij een soort van dubbel tweede plakband of zoiets. En, maar als jullie op de beurs zijn geweest, hebben jullie vast wel eens gezien dat. Alles in Duits, daar ja. Op de beurs zijn geweest, dan heb je wel eens gezien, er stond dus een man met een steentje die leemde van alles aan elkaar. Metaal en hout en weet ik veel wat voor spul allemaal. En daar is deze leem, die verkoopt Tom ook en dat is ontzettend goed spul. Is ontzettend goede leem. Dus dat verkoopt hij ook. Waar heb je dan meer? Een paar losse pootjes in een zakje. En een sleutel die van het bord is gevallen. Die hoort daar. Ik heb nog wel meer zooi hoor. Je kunt bij hem gewoon alles krijgen voor die kentekenpaar. Ook gewoon deze simpele dingen. Ja. Allemaal makkelijk. We hebben nog wel een kleine kanttekening. Tom gaf mij zo'n plastic hoes. Alleen een vierkante. Voor zo groot als voor een motor. En dat wilde ik graag ook. Zo groot als voor een motor. En ik wilde dus niet zulke hele grote platen op de trek. Ten eerste vind ik het niet mooi. Ten tweede hebben mijn trekkers geen uitsparing boven in de cabine. Waar die platen in passen. En om dan een plaat half bom de cabine te monteren. Lelijk. Dat doe ik dus niet. Dus ik wilde graag zo klein mogelijk. En dan kom je uit bij een motorkenteken. Maar een motorkenteken mag niet op trekkers. Wist ik ook niet, maar het mag niet. Dus deze zijn wat groter. Ik geloof dat deze... Deze is ook voor de 6635. Nou, loop maar even naar de 6635 toe. Daar ook zit een spiegel. En die spiegel... Daar koekeloer ik nog wel regelmatig in. Omdat je achteruit de stal in moet natuurlijk. Dan moet dat ding moet ergens zitten. Nou, dan kun je dus denken van ik maak hem hier. Ik vind geen kijk. Maar het is wel de beste plek, denk ik. Want hier. Dan kan het raam niet meer dicht. Nou, dat moet je ook niet willen. Hier. Kan niet, want dan zit hij achter de lamp. Moet je hoog. Ja. Zit hij voor de spiegel. Zie ik daar weer geen fluit. Ik ben hier niet gelukkig mee, dames en heren. Moet je niet denken. Maar wel natuurlijk een feit is. Is dat. We er gewoon niet aan ontkomen. Want. Heel Europa heeft dat al, dat hele kentekenplaat gebeuren. Heel Europa heeft dat al en wij ontkomen daar natuurlijk niet aan. En het is een hartstikke mooi potje voor de RDW, voor de Rijksdienst voor Wegverkeer. Aan de andere kant, het levert ook, hun ook een ontzettende bak werk op. Maar goed, als wij kijken wat er tegenwoordig gebeurt in het landbouwgebeuren, maar ook in het loonwerkgebeuren, is dat loonwerkers een trekker hebben van 300 pk, hangt er een zandkar achter en zetten een ventje erop van 16 jaar, die nou dan wel een rijbewijs moet hebben, maar dat was vroeger natuurlijk niet zo, en een stuk goedkoper is als een vrachtwagen. Die trekker hoeft niet gekeurd te worden, die trekker hoeft niet, had geen kenteken nodig, dus ik snap wel dat Transport en Logistiek Nederland daar niet helemaal gelukkig mee was. Het is, hier is al jaren, wordt hier al jaren over gesproken, het is al jaren tegengehouden. Je moet ook niet denken dat dit nou aan de hand is van al die boerenprotesten de afgelopen jaren. Daar komt het helemaal niet van. Het is wel makkelijk natuurlijk. Zometeen is er weer een boerenprotest. Ik zou zeggen, haal hem er nog even af. Je kunt nooit weten wat goed voor is, nu mag het nog. Ja, maar goed, we ontkomen er niet aan en is het nou zo'n grote ramp? Nee. Dat is het niet.
Laat maar wel wezen, de trekkers worden steeds groter, rijden steeds harder, we hebben steeds zwaardere lading erachter. Ja, nou ja, een kenteken helpt daar wel bij. Wat wel verstandig is, wat me nou te binnen schiet. Kijk, ik heb hier die plaat voor die wagen. Hier heb ik die plaat voor die wagen. Waar heb ik hem nu dan? Voor die wagen. Het werkt dus of voor de keeper of voor de oprapwagen. Eén van de twee, dat weet ik niet zeker. Als je daar... je mag met een witte volgplaat. Hetzelfde kenteken, alleen een witte plaat. En die mag je dan achter de wagen doen. Het nadeel daarvan is, dan mag je maar 25 km per uur. Dus dat ga ik doen bijvoorbeeld met de haspel. Of met de voerwagen, als je daar ooit mee op de weg moet. Ik ga daar geen kentekens voor aanvragen. Maar wel voor de schudder, de hark, de keeper, de giertank en de oprapwagen. Daar mag je er gewoon mee rijden. En is geen gedoe. Je hoeft geen kentekenplaatverlichting. Het kost je nu bij de RDW, kost het je, dacht ik, 2 tientjes. En dan kost je 2 tientjes van een plaat. Je moet er een aanmaken. Het is een beetje gedoe. Nou ja. Het is wat het is. We hebben er meer van doen, dames en heren. Ik heb gezien dat Jilles Boer was er al mee bezig geweest. Boer Gerrit was er al mee bezig geweest. Ik laat jullie wel even dit zien. Op de manier hoe het kan. Dus lommelkentekenmonteren.nl. Hij verkoopt dus al deze dingetjes. Al deze setjes. Hij heeft ook nog dit. Allerlei ledverlichting. En dat is goed spul hoor. Dat is echt geen troep. En camera's. Ik heb hier ook nog een camera. En het plan is om deze nog achter de voerwagen te bouwen. Ik ben er nog niet naartoe gekomen. Wij hebben hier natuurlijk nou de winkel. En heel veel mensen komen bij ons ook even met kinderen. En mogen even in de stal kijken. Daar heb ik helemaal geen problemen mee. Maar het kan wel zo zijn dat hier kinderen lopen. Als ik aan het voeren ben. En als je daar niet ziet. Dan kunnen er naar ongeluk gebeuren. Vandaar dat ik die camera gekocht heb. Het is hartstikke goed spul. Het is ook niet het goedkoopste wat op de markt is. Maar goedkoop is in mijn ervaring meestal duurkoop. Dus dat spul heeft hij. Ga kijken op die website landbouwkentekenmonteren.nl. De link staat in de beschrijving hier beneden. Noodzakelijk kwaad, dames en heren. Het is zo, het is niet anders. Je hebt er mee van doen. Nou, dat was hem wel zo'n beetje voor deze keer. Ja, rest mij niets anders dan te zeggen dan like, reageer en abonneer. Voor meer volg mij uiteraard op Facebook en Instagram. En let's make farming great again. En voordat jullie nou allemaal gaan reageren van hey, je hebt geen achterlicht. Dat weet ik.